ben ik. Jeugdprins. Ja, ons dorp is te klein voor de grote prins. Veel te klein. Jeugdprins van de geknakte veer. Johannes de 46e. Ja, want bij ons wordt elke jeugdprins op zijn nummer gezet. We zijn begonnen met Karel 1, toen Willem 2. En vorig jaar, wat is de sigaar? Johannes de 46e. Nee te verwarren met mijn halfbroer. Johannes de 23e. Jeugdprins. En niet uitgelek. Dat heb ik altijd willen weren. Ook al stond mijn foto al in november in de gezet. Maar dat heb ik van mijn opa. Ik weet niet wie dat is opgegeven. Maar hij heeft het niet gehoord. Ja, dat lag ook al lang slecht. Bij de woord van 11. Nou ja, woord van 11. Hun leden zijn op de vingers van 1 hand te tellen. Dat hebben ze eerder 6 koeien in de lotto. Trouwens, mijn opa, ene keer is er kandidaat jeugdprins geweest. Stonden boeten aan de zaal, opgesteld in een grote doos. Maar ja, toen holden de shutter nog op zaterdag oud papier op. En sinds een tijd hebben ze een tuut. Want ja, wij nemen ze een zak met. En ook nog van Albert Heijn. Alsof ze bij ons op de kleintjes moeten letten. Die hebben we allemaal niet meer. Je zegt dat de ooievaar, daar vlug al jaren in een grote boog om het te repair. Even net de voorzitter nog geprobeerd. In een vorstvrije periode. Gaat een eind te stelen bij zijn Mia. Maar helaas, op het moment suprême bleef de been bij mij toe.